Ekjran! Laat ons topranen en God kennenleren. Welkom lieve vriend, welkom til dit program Ekjran. Dankzij dat u vandaag erbij bent. Mijn naam is Eduard Giesbrecht en ik ga hier vandaag met mij Franz Wieler. Dankzij Franz voor deze uitnodiging aannemen hierheen te komen. Ik heb al lang van dit verteld en vandaag is het eindelijk zo weit. Dankzij voor mijn uitnodiging. So Franz, vertel mal, von wo kommst du, wer bist du? So, mijn naam is Franz Wieler, zoals Eduard al zei. En ik ben opgewassen in de kolonie Nova Speranza, maar 15 jaar. En dan trokken mijn ouderen van de weg. Naar een andere kolonie waar het zal beter zijn als toen. Waar niet zoveel zin zal zijn. En toen zie ik dan weer mijn leven opgewassen in de kolonie. En dus waar ik mijn leven gemerkt heb, dat ik dan een dag me entscheid naar een ander leven te gaan als zo door veel ging. En wees, mijn ouderen leven, ze willen naar een andere knie trekken, wees, er zal niet zoveel zin zijn. En we waren aber irgendwann aan dat we toch anders als we hier leven hadden. Doe je veel zin in die kolonie? Weet je, dat is het leven daarnaast. Ik ging op een van zo'n jong van 14, 15 jaar. En wenn einer will gerade jong zijn, dan merkt je einer met. Dan muss einer met merken wat op een wird. So, en dan heb ik dan ook einfach wat op een wird. En wat ik denk van de eerste zin, als ik op een wird, dan heb ik me gewoon in bedrangen. So, ik wil einfach ook gerade jong zijn, wees. Dat wordt mir aan. Ik wil ook weer zijn en dan moet ik dat ook met merken wat einfach door wird. Wees, dat wird wat het jong leven wird, wat ik kan. So, en nu bist du, maar nu niet in de kolonie, wat passiert in dein leven? Hoe lang wirst du da gaan als Jugendstad? Wel, ik weet wat 21 jaar dat ik op de gas werd. En de vraag waarom ik dan niet meer door zijn. Eerst weer dat ik wil een grote jong zijn en du wens direct. Maar nu her dan word ik aan dat we niet mijn grote jong is. Ik weet niet nog een oma's geloof van het slechte leven. Ik weet nu gebouwd in dit. Waar ik eerst mee wil met grote en mee bewijzen, nu word ik aan, ik weet vast aan dat. En ik wil los, werkelijkheid wil ik los van dit los daar, dus drinken en wat er dan alles met bijkomt. Dus draußen en al zo'n dingen. So, du wirst ganz fest geloven in diese Sache? Sí, ik weet vast ervan. Ik zei immer waar te mijn vrienden, mijn broeder, niet genoeg. Ik zei dat af. Ik wil dat niet meer. Mir ging dat leven wirklich schlecht. Ik weet dit geleerd, wanneer we slecht het, dan ging we verloren. En dat is wat ik in mijn kop had. Ik wist, ik deed wat slecht. En ik wist, een dag word ik sterven. En dus ik zag mensen sterven en ik wist het ook. Dus ik dacht maar zo, ik had nog een lang leven, ik wil nog niet voor sterven, ik wil niet onder denken. En so, ik leef einfach daarbij, maar de tijd kwam dat ik vast weer aan dit en ik er niet los van kan. Dan heb ik angefangen te zitten en ook mensen immer waar zeggen, ik wil het toch laten, maar ik kan dat niet uit mezelf. Ik word immer waar aan, ik weet niet vast aan dat. Du kan het niet zelfs los. So, wirst du in der Kolonie, hast du jemals gedacht, dass du wirst Tafelnoten oder dass du dann dort vielleicht wird helfen? Oder? Ich hatte jemals gedacht. Mein Ziel wird von jung an, ich hatte immer diesen Gedanken in meinem Kopf, einen Tag, wo ich ein anderes Leben als in der Kolonie wird. Ich hatte kein Ziel, ich werde sie gelehrt, was besser die Kolonie wird, was anders wird als die Kolonie, das wird verlorene Menschen, das wird Arbeit, das wird die Welt. So, aber ich hatte von klein ab immer diesen Gedanken, dass ich einen Tag anders sein würde. Ich würde nicht so sein als das Leben in der Knie. Ich würde ein anderes Leben führen. Und so, ich hatte mich wirklich nicht so angelassen, mit der Tafel lassen. Aber als die Zeit dann wieder kam, und ich dann, was du wieder mich befreien will, ich hatte dann auch mich verläuft von einem Jahr, wo ich dann all für 5 Jahre mit Taub gewesen wird. Und wir wollen uns befreien, wir werden also lange taub gewesen und doch wieso wieder noch Motiv uns zu befreien. Und dann entscheide ich mich, dass ich mich befreien will, oder dass wir uns befreien wollen.
En dan kwam er over wat maand dat ik kan me niet hoffen doen. En wanneer we niet getroffen werden, dan kunnen we het niet bevrijen. So, dat is wat mij dan tegenhoudt dat ik me niet hoffen laat, waar ik ook niet bevrijen doe. Wist je wel zijn dat met de wat om aankomen? Dan zeg ik een klein beetje treibijken, ik bekeer me eier. Oké. En de zaak weer, ik krijg wens ik zo vast weer aan het drinken leven, aan dat laste leven. En wo ik ben weer, schreef ik aan mijn ware een hoop, ik vroeg een hoop sogar mensen. Ik heb predikers gevraagd, ik heb ouderen gevraagd, ik heb andere mensen gevraagd, wo kan je dat plus toch doen? Dan zeiden die te mij, nou laat dat los, dat is alles. Dat is fertig. Dat had ik geproefd, dat we niet meeleven, dat schaffen we niet. En dan zag ik weer. En dus ook wo ik vielmals ekjran-video's gehad heb. Dan heb ik vielmals ook, wenn ik plötzlich een phone had, ik durfde dat niet werkelijk, maar ik weet je dan ook gerade jong, dan moest je einer dan met plötzlich, maar dat is wat einer dan had. Dan zag je die verschillende video's en zo weer. Ja, dan heb ik me ook aan YouTube dus ekjran-video's gehad en dat weet niet dat meeste. Ik heb die tijd. Dat is hoe ik opvang biblische geschichten te lezen, Bibel te lezen. En ik had best Judische Bibel, Judische geschichten. Maar ik kan niet alles verstaan. Maar ik deed dan zo goed als ik dan verstaan kan. En veel werd me klaar. En wat ik allemaal waar vond, wat ik dan met de biblische geschichten en met een Bibel lezen, toen werd me dat klaar. Dat ik uit mezelf niet kan van het slechte leven, sondern dat Jezus die weet wat mij kan vrijen, wat gestorven wird, waar ik voor mij. Dat ik aan moest dit brengen. En dan heb ik lang met die kamp. En dan wist ik dat ik moest, mij had het keiner verteld. Mij had keiner weer gezegd dat ik mij bekeren zal. Dat mensen moesten zich bekeren om geraad te worden, sondern alles nu komt wat door verlangt wordt in de kolonie. En dat werd ik op, en dat kan ik niet, dat kreeg ik niet aan, dat nu komt. So, dan dacht ik zo, verloren wie ik allemaal, dan, ik had me ziemlich weggeschmissen. Aber dann zag ik in de Bibel en dan vangt je einer dan een goede nodig aan mijn ware en wat een dan moed bracht. En dan heb ik door met geschafft dat ik me bekeren wil. Ik wist niet, ik had geen ervarenheid, ik had geen zo'n gehoord, ik had geen zo'n vertaald. Maar wat ik immer waar in de Bibel vang. En dat wijst me op dit aan, dat ik me bekeren moest. So, wo kunnen het dan uit durchbreken? En dan heb ik würde sagen, ein Jahr, und ein Jahr mit das geschafft, dass ich mich bekeren will. Aber irgendwo wie ich glaube, die Suche, die hält mich fast und die will das immer nicht toll, dass ich mich angeben soll. Aber ich fange über den auch an zu beten. Und ich weiß, dass wir viele Menschen die beten für mich. Ich habe über den, ich schaue aus und habe viele Menschen von Beten Kontakt, wo ich nochmal Gemeinschaft mit habe. En die beten veel voor mij. En ik had ook een broer, die beten weer ook wat am geloven al leven. En ik weet dat hij ook betet voor mij. So, en ik geloof God, ze irgendwann, die Leute touwen, die ze niet genoeg weer door dat ik me kan aangeven. So, en dan passiert het ook een dag dat ik me aangeven kan. En dat weer een, we denken helemaal zo klaar, dat weer een service, en wie ik met mijn vrienden opgegaan en hadden goed gedronken. Ik had me rein bedronken, ik stond in huis gegaan en slopen. En ik werd een krippenvader. En dit werd krijg in die tijd waar mijn ouderen die wonen in een nieuwe kolonie, wo nog wordt op een land, op een woonstad, waar ze wonen, wordt uitgeschoven en zo. En ik had die dag s'avonds dan gedronken. En ik wist dat de nächste dag, die smarts weer mijn opgehoven naar een krippen, naar een vaart. Dat werd bij die smarts. En dat werd bij mijn ouderen heen. En ik stond op en dat wer dat erleefd heeft, wer dat ervaren heeft wat drinken is en wat het de nächste dag gaat, die weet waar we dat dan gedaan hebben. En zo ging ik dan heen. En dat speelde ik dus van einer met een kroot afvoer, waar alle reifen ladig werden. En zo ging ik naar heen en ik draaide de machine aan en ik zat. En nu weer de tijd, ik zal aanvangen te schaffen, te fahren. En ik val me niet te nog. Mir ging dat leven zo beter slecht, dat ik had gelijk te schreeuwen, te roeren. En ik wist overal wat ik te doen had. Ik wist waar ik kon vrij worden. Dus ik kreeg mijn hammer waren niet bedoeld. Ik werd niet been dat ik would mij mal en dat had ik kennen gezegd. Je had zo direct Bibel lezen. En dan op eenmaal zei ik,
niet genoeg. Ik wist wat ik te doen had. En ik ging van de machine af en ik draaide en ik beziet de machine snijdt uit mijn hand. Dat is weer het eerste mal waar ik me niet naar in de bergen ga en de beer. Wow. Ik had never werkelijk mal Jesus mal ooit. Ik had gedichten wat we geleerd hadden gezegd. Maar niet mal gebeten. Niet mal werkelijk mal mijn hart uitgeschatten gezegd Jezus. Ik wilde niet meer, ik kostte me vrij maken. En ze zien wat dan, ik zie wat allemaal wat ik lees wat ik verstand, hij deed dat. So dat is wat er dan passiert. Ik vroeg om vergeving en ik lood hem aan dat hij van nu weer zal hij mijn raden. Hij nam aan als mijn raden en zei dat ik weer wil voor hem leven. Wat speelt ze dan hier aan? Ik dacht nu weer en de paradies wo de Bibel van redet. En ik werd weer in einem Himmeldag. So stond ik op en deze plotterreffen weer nu alle vol. En dat weer nog met dat spreekt zoals ik nog een mail had. Dat vlucht zo hoog. Wow. En dat geeft me dan de vrede. Ik had een grote stein op mijn regen den ik allemaal met terug aan had. En dit weer dan weg. Ik wist wat passiert weer. En dan, maar wat ik niet gewist had, dat het nog een andere tijd geven als nu. Ik dacht, ze nu zijn aan dat leven. En ik weet ook, dat sterben. En dan vang ik aan te schrijven, maar met vrede. Ik voel een vrede met wat ik erleefd heb. Maar dat duurt niet lang, dan val ik wat anders. Dan kom ik aan twijfel. Nou, dit is niet wat we geleerd zijn, dit is... dit gaat niet, we kunnen je niet meer weten wat ons allemaal geleerd. Wat het op een dag niet zo zijn? Ik wist wer dat deed. En dan kwam ik voets en dan zei de stem voets te mij, bis mijn gedanken, ik wist dat hij de Heer Jezus, dat hij God. Hij zei te mij, dat stem, ik had die vrij gemaakt, die best vergeven. Laat die niet wat aanboden. Maar dan weer de twijfel door. Wo ik eerst me niet op ruit gemerkt had. Maar ja, ik wist dan nu weer ik zijn kind en dat vrijheid mij zo. En van die dag aan werd ik vrij van mijn drinken. Ik had dat helemaal dit gedaan. Wow. Ik had mal een paar doosjes te drinken. Maar ik had me helemaal bedronken en ik had helemaal de koker zijn dingen gebruikt wat met visio met los dat te doen had. Ik werd vrij van dat. Wow. En toen werd ik ze dankbaar voor. En dan ik vrede me dat houden. Ik werd allemaal einer wat met een leider werd. Ik weet dat wat Joen vielmals metnam, met Joen op zijn lostes dit ging. En zo had ik veel vrienden, wat met wem ik dit allemaal deed. En dan... So, wie waren sehr dankbaar voor die initiatief. Ik ben sehr dankbaar voor wat u nu verteld hast. Maar wat u dan gedaan hast, waar we dan dat nächste Programm wieder vertellen. Ich will Schluss machen, wo ich Frau Franz, als du ein Wunsch hast für eine Person, die sich ganz eingefällt und ganz verbessert ist und verkommen und vielleicht auch los dahin redet. Ja, die Soton war uns einmal anbauen, so schlimm als du lebst, für die ist nicht Vergebung, für die ist nicht genug, die kannst nicht losfahren, das stimmt. Aber Jesus kann uns frei machen von dort. Ich mag die sagen, lieber hier. Wenn du ein Loster bist, wo du fallst, für die ist nicht rot, das ist auch Wahrheit. Jesus hat rot für die und er kann die frei machen, er kann die vergeben. Ich lebe auch dabei und ich sie frei geworden. Und Jesus, Gott seinen Wort sagt, er will haben, dass alle sollen frei werden und dass er ist für alle gestorben. Amen. Vielen Dank schön, Franz, für das Mitteilen. Und ich lebe hier, möchte ich dir das auch sagen, was Franz gesagt hat. Leef doch met Jezus. Neem Jezus op. Hij heeft vergeving. Hij wil die vrij maken. En ik wil je ook merken dat het programma met te delen met verschillende vrienden. Vielleicht hast du een vriend dat hast am Hart den, wo dit programma helpen. Dat hij kan vielleicht niet het leven ervaren durch diesen Video hier. En voor nu, Gottes Segen en bis het nächste Mal. Ciao, ciao. Ekjran wordt in Bolivien produziert. Wenn du mit uns reden willst, schreib uns im WhatsApp Nummer 591 77 88 4479 oder schreib uns im Facebook oder ein E-Mail nur ekjran@gmail.com.